Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Nicole Wieme. Vanavond heb ik een hele bijzondere gast aan mijn tafel zitten. Welkom Kita van het Westeinde. Wat is jouw passie voor jouw vak? Nou, ik ben osteopaat en ik vind het superleuk om voor mensen het puzzelplaatje eigenlijk geheel te maken. Dus als mensen komen met klachten, dan vind ik het fantastisch om uiteindelijk te komen tot waar komt het nu vandaan? Wat heeft het lichaam eigenlijk ingesteld wat het zo logisch maakt dat je die klacht hebt? Want er is altijd een reden voor dat er een klacht is, zeg maar. En dat maakt mijn werk elke dag weer een verrassing. En elke dag is het weer super inspirerend. Uniek. Eigenlijk wel. Het is ook bij iedereen altijd weer anders. En het is heel leuk om te kijken van nou, wanneer is iets begonnen. Dan ga je de tijdlijn erbij pakken. Dus stel voor iemand komt op 56-jarige leeftijd. Ik heb rugklachten ineens gekregen, spontaan, acuut. Wat is er kort daarvoor gebeurd waardoor dat er ter hoogte van de rug iets ontstaan is? Er is altijd een biologische reden of een natuurlijke oplossing van het lichaam. De oorzaak, of in ieder geval het gevolg voor deze klacht. En dan is het supermooi als je uiteindelijk tot een helemaal passend plaatje kan komen. Dus ik voel me altijd een soort Sherlock Holmes met mijn vergrootglas. En ik heb ook ik heb mijn gouden ei meegenomen. Ik wou eigenlijk andere dingen meenemen. Maar dit is eigenlijk waar het om draait. Want dit is wat wij allemaal zijn. We zijn allemaal goud. We hebben het allemaal in ons. En ook de oplossing van klachten ligt altijd in ons. En we willen graag altijd dat iemand het voor ons oplost. En ik vind het heel leuk om daaraan mee te helpen. Dus om mee te wandelen, zeg maar, het pad. Maar uiteindelijk gaat het er ook om wat je zelf kunt oplossen. En welke reden kort voor de klacht was dat jij, bijvoorbeeld bij rugklachten gaat het altijd over jouw eigenwaarde, jouw waarde, jouw basis, zeg maar. Hoe jij hier in de wereld bent terechtgekomen. Wat is er geweest waarin jij besloten hebt, ik ben het waard? En dat is eigenlijk ook meteen altijd de klik die het lichaam maakt, waardoor dat je even door de oplossing gaat. Dus het lichaam gaat jou eigenlijk helpen om jouzelf meer waard te maken. Dus om op dat moment, terug van de rug, meer botweefsel te laten aanmaken. Of als het een spier is, meer spierweefsel te laten aanmaken. En dat gaat altijd een beetje gepaard met wat pijn. En in plaats van dat we er dus eigenlijk heel graag vanaf willen, is het veel mooier om te kijken van, hé, wat doet mijn lichaam nu eigenlijk? Om daar vanuit vertrouwen naar te kijken. Dus dat is een beetje mijn basis van mijn passie. En ik vind het altijd super geweldig en inspirerend wat er dan allemaal weer in zo'n sessie tot stand mag komen. En natuurlijk help ik daar ook het lichaam uiteraard bij. Oké, wel mooi verteld. Maar deze passie is gegroeid vanuit een andere passie. Hoe jij bent begonnen. Hoe ben jij eigenlijk begonnen? Ja, dat klopt. Ik ben in 20 jaar geleden afgestudeerd als fysiotherapeut. Daar ligt mijn basis eigenlijk. En tijdens de fysiotherapie ben ik gaan stage lopen bij een osteopaat. Om eens te kijken wat dat nou precies was. En ik had daar zelf ook ervaring mee. Toen ik een jaar of 14 was, ben ik daar ook eens terecht gekomen met klachten van de buik. Nou, niemand kon me eigenlijk iets vertellen of wat er nou precies aan de hand was. En bij de osteopaat, die heeft me eigenlijk een beetje uitgelegd wat er dan aan de hand was. Dat is me nooit losgelaten. Het heeft me altijd geboeid. Ik vond het super interessant. Ja. En uiteindelijk, ik was klaar en toen dacht ik, ik ga dat doen. Dus ik ben de opleiding osteopathie gaan doen. 5 jaar deeltijd. Ondertussen gewerkt. Zwaar. Ja, heel pittig. Ik was nog wel, ik had een relatie, maar verder geen kinderen. Dus dat was allemaal prima te doen. Wel een drukke baan, altijd druk bezet. En dan daarnaast ging ik 4 dagen per maand, donderdag, vrijdag, zaterdag, zondag, ging ik naar school in Gent. Dat is vrij pittig. Ja, en dan uiteindelijk natuurlijk kunnen afstuderen en een thesis maken. Een onderzoek doen over een onderwerp in de opleiding. Intussen aan het werk geweest als fysiotherapeut. En eigenlijk had ik al heel vlug in de fysiotherapie het gevoel, wat ben ik nou eigenlijk aan het doen? Ik ben wel iedereen een beetje aan het helpen en een beetje aan het, ik noem het maar een beetje doekjes en een beetje pleistertjes plakken. Maar de ware oorzaak werd eigenlijk nooit echt helemaal aangepakt, had ik het gevoel. En dat heeft osteopathie zeker een extra laag gegeven. Dus je gaat dieper in het lichaam kijken. Alle spieren, alle bindweefsels, maar ook het zenuwstelsel, de organen, de fysiologie, de embryologie. Alles wordt eigenlijk een beetje mooi samengepakt. En alle lagen in het lichaam hebben altijd weer invloed op elkaar. En zo werkt het eigenlijk ook in de Germaanse geneeskunde. Dat vind ik wel heel interessant. Daar wil ik wel eens iets meer over weten. Ja,
dat heb ik dan de laatste jaren ben ik daarmee in aanraking gekomen. En ik miste altijd het stukje de psyche, zeg maar, miste ik altijd. Dus het lichaam kon ik goed behandelen, maar ik voelde altijd, er is nog iets extra waar iemand tegenaan loopt of waar iemand mee zit, waardoor deze klacht ontstaan is. En dat heb ik eigenlijk tijdens de opleiding Germaanse geneeskunde veel beter kunnen begrijpen en het ook kunnen toepassen. En op het moment dat je dan de trilling, want daar spreek je altijd een beetje over de trilling, wat er nu eigenlijk aan de hand is. Dus vanuit de Germaanse geneeskunde zijn er 3 lagen in het lichaam. Vanuit de embryologie ook. Dus dat is ook al waar ik als osteopaat altijd mee werk. We hebben het ectoderm, we hebben het endoderm en we hebben het mesoderm. En al die lagen die staan voor de ontwikkeling van een deel. Dus het endoderm staat bijvoorbeeld voor de ontwikkeling van het spijsverteringssysteem. Het ectoderm bijvoorbeeld voor de huid, waar jij ook heel veel mee werkt. En bijvoorbeeld ectoderm gaat vanuit de Germaanse geneeskunde, wordt altijd gezien, dat is een laag die gaat over scheiding en verbinding. Dus de huid maakt dat wij contact kunnen maken met anderen, dat wij kunnen samenwerken met anderen. Dat weefsels in ons lichaam, de fascie bijvoorbeeld rondom de organen, dat die mooi ten opzichte van elkaar kunnen bewegen. De fascie is het vlies, hè? Het vlies rondom de organen inderdaad. En dan gaat het dus altijd, als jij klachten hebt van de huid, is altijd de vraag, welk thema is er rondom scheiding, verbinding? Wat is er gebeurd, bijvoorbeeld bij eczeem? Nou, je ziet het heel veel bij babytjes. Ik behandel ook heel veel babytjes. Ik ben gespecialiseerd in baby's, kinderen en zwangeren. En bij baby's zie je heel vaak in een hele vroeg stadium zie je soms al van allerlei eczeemachtige toestanden. Waarbij er eigenlijk niet goed bekend is wat hier nu precies de aanleiding voor is. En dan wordt de melk aangepast bijvoorbeeld. Of de moeder wordt op koemelk vrijgezet. En dat kan allemaal al wat verbetering geven. Maar vaak zie je toch dat er toch wat onrustige plekken blijven. En dan kan je je afvragen, wat is er gebeurd? Van wanneer heeft het kindje dat? Nou, heel vaak zeggen de moeders al van heel kort na, bijvoorbeeld na de geboorte. Dan ter hoogte van bij de geboorte ontstaat er natuurlijk een heel groot thema rondom scheiding, verbinding. Want de moeder die heeft de baby lang in de buik gehad. En ineens moet het kindje het gaan doen in de wereld. Dus daar kan al een thema op zitten. Vond moeder het bijvoorbeeld heel spannend of moeilijk? Want het kind spiegelt heel vaak de moeder in dit geval. Het heeft 9 maanden in de buik gezeten. De eicel zat eigenlijk al in de buik van de oma toen de moeder in de buik van de oma zat. Dus we gaan... Die koppelt iedere keer terug. Ja, we gaan altijd generaties terug. In dit geval in principe 3 in de basis. Maar uiteindelijk ga je soms tot 7 generaties terug. Okay. En al die informatie heeft allemaal invloed op ons systeem. We hebben cellen, we hebben celgeheugen. En dat celgeheugen, dat door een spoor noemen we dat dan. Dus stel voor, er is ooit eens iets rondom scheiding, verbinding gebeurd. Nou, ouders zijn bijvoorbeeld uit elkaar. Dan is op dat moment er iets heel dramatisch gebeurd. Dus een inslag. En als dat het kindje dat heeft meegemaakt, maar ook al in de buik misschien, dat er tijdens de zwangerschap een scheiding is geweest, dan sla je dat ook op in jouw cellen. Dat is celgeheugen. Ja, in feite wel. Ja. En elke keer als je zo'n spoor tegenkomt of je wordt getriggerd op dat vlak van scheiding, verbinding. Er is bijvoorbeeld een relatie of er is iemand die uit jouw leven stapt of er gaat iemand overlijden. Word je daar weer getriggerd en kan dat ook weer zorgen dat bijvoorbeeld die huid weer gaat opvlammen op dat moment. Dus zo zit het allemaal super interessant in elkaar verweven. Dus het is eigenlijk al van voor de geboorte tot waar we nu staan. Er zit echt een massa aan informatie die altijd heel interessant is om uit te pluizen. Hoe dat werkt. Dat lijkt me ontzettend moeilijk om te leren als je daarin stapt. Of je groeit er geleidelijk in, denk ik. Ik denk dat je het ook zo moet zien. Het is echt een proces. En je begint bij het begin. Voor mij waren de lagen al heel bekend, de embryologische lagen. Dus dat was niet zo spannend. Maar het is echt de trilling pakken. En dat is soms wel een beetje de uitdaging. En dat heb ik dan weer geleerd bij de recall healing. En dat gaat weer een laagje dieper. Kan je daar iets meer over vertellen, wat dat is? Want ik neem aan dat de kijkers niet weten wat je bedoelt. Nee, dat klopt. Ja, dat snap ik. De Germaanse geneeskunde is eigenlijk een beetje de hele theoretische stof, zeg maar, van het hele principe waar klachten vandaan komen. En de recall healing gaat daar eigenlijk een beetje veel meer genuanceerd mee om. Het is veel meer het gevoel pakken, wat vertelt iemand niet of wat vertelt iemand wel, maar meer in de onderstroom. En
mensen zijn zich vaak helemaal niet bewust van wat er precies gebeurd is. Omdat, we leven in de rat race, we gaan gewoon maar door. Ja. En we gaan heel vaak voorbij aan onze eigen gevoelens en onze eigen ervaringen. En dan is het als je dat wil gaan toepassen in de praktijk, is het belangrijk, wat is er gebeurd rondom scheiding, verbinding? En dat kan dus in hele brede zin van het woord zijn. En die Germaanse geneeskunde die gaat dan gewoon heel specifiek alle delen van het lichaam af. Maar ik denk dat het nog veel complexer in elkaar steekt. Dat als jij bijvoorbeeld iets van de huid hebt, dus dat is het ectoderm, dan kan er ook iets aan de hand zijn ter hoogte van het endoderm en ter hoogte van het mesoderm. Dat zijn dan de andere lagen. En dan is het maar hoe groot en hoe intensief de inslag eigenlijk op dat moment is. Dus het is iets Hoe kom je meer daarachter dan? Door die intakes? Ja, intake is eigenlijk alles. Alles. Ja, dat is nummer 1. En als je een hele goede intake hebt, dan kan je eigenlijk al meteen soms bij de intake al bepaalde trillingen voelen dat je denkt, daar moeten we op door gaan praten of daar moeten we op door gaan vragen. En als het klopt, dan voelen mensen ook zelf. En dat zie je ook altijd. Het raakt ze. Ze krijgen tranen in de ogen. Ja. En dan weet je eigenlijk dat je altijd op een goed spoor bent. En dan ga je daarop doorvragen. Want dat mag gevoeld worden in plaats van, oh, we pakken weer doekjes en we deppen het weer weg. Dat is wat zo belangrijk is. Mag ik vragen, behandel je dan met je handen of masseer je? Of hoe moet ik dit zien? Ja, ik ben osteopaat natuurlijk, dus al het stukje van de psyche, dat gebruik ik al pratende tijdens de behandeling, zeg maar. Dus ik ga gewoon mijn osteopathisch onderzoek doen. Alles gebeurt met mijn handen en met wat je ziet natuurlijk en wat je voelt natuurlijk, want dat is nog veel belangrijker. Dus je gaat eerst kijken hoe staat iemand in de ruimte en dat kan al heel veel vertellen. Bijvoorbeeld staat iemand een beetje meer op rechts en heeft hij aan de rechterkant een hele hoge wreef. Dan kan het wel zijn, rechts maakt hij moeilijk contact met de aarde. Wat is er geweest toen jij net hier geboren bent? Hoe was het contact met jouw moeder? Alles onder de navel heeft relatie met de moeder. De moederlijn, moeder-kindverbinding, zeg maar. Dus daar zit ook al heel veel informatie in. En zie je dan daarboven dat het bekken een beetje scheef staat, doordat die voet daar anders staat, dan weet je dat dat ook de basis, het bekken, gaat weer over een stukje, mag ik er zijn? Wat is mijn waarde hier? Ben ik het waard om hier te zijn? Dus dat is bestaansrecht eigenlijk. Nou, en zo ga je natuurlijk alle laagjes, daar begin je dus mee met het kijken. Vervolgens zet je iemand op de bank en dan ga je voelen, dan ga ik testen. Nou, zet ik iemand in zit en dan ga ik roteren terug van het middenrif en dus even voelen van, hé, wat gebeurt er daar? Kan het middenrif mooi rechtsom draaien? Kan het mooi linksom draaien? En daar haal je bijvoorbeeld weer heel veel informatie uit van de lever, aan de linkerkant de maag en de milt. Je gaat ook eens heffen van de ribben. Dan ga je de armen testen, de schouders testen, alle bewegingen ga je nakijken. En aan de hand van de bewegingsvrijheid die iemand wel of niet heeft, vaak niet natuurlijk, want dat is hetgeen waar je naar kijkt, kan je eigenlijk al heel veel uit die informatie halen. Want stel voor dat die rechterschouder niet zo goed kan bewegen en je had hier ook al gevonden dat dat rechtsomdraaien ook een beetje moeilijk was. Wat zit er hier ter hoogte van de lever? En dan ga je de Germaanse geneeskunde erbij pakken, de recall healing. De lever gaat altijd over tekorten. Maar er kan ook een stukje woede en een stukje frustratie en boosheid zitten in die regio. Dus dan kan je ook al eens vragen van, goh, zijn er thema's rondom tekorten? Nou, misschien heeft iemand wel ineens geen baan meer, ik noem maar wat. Maar daar kunnen natuurlijk 1001 antwoorden op komen. En dan is het wel belangrijk om daar eens even op in te zoomen, want ik kan dat allemaal gaan behandelen. Maar als we de psyche niet meenemen... Ja, dan blijf je in dat traject zitten, neem ik aan. Precies. Dan kom je nooit eigenlijk tot het helemaal helen van het systeem, denk ik. Dus als mensen het bewust zijn en worden, dat is denk ik nummer 1 van herstel en van genezen. Dus dat is superleuk en super interessant. Elke keer weer. Ja, dat is wel een behoorlijke studie geweest, neem ik aan. Want dit doe je niet zomaar. En ik neem aan dat je daar regelmatig ook voor bijscholingen moet. En dat het niet in één keer met een opleiding klaar is, maar dat je iedere keer je vakbladen en het sparren met collega's. Ja, zeker. Want hoe jij me dat allemaal vertelt, krijg je toch een heel andere kijk op wat jij doet. Ja, ik denk ook niet dat elke osteopaat kijkt zoals ik kijk. Ik heb
Osteopathie, nou, heb ik denk ik heel veel van gezien en geleerd. En daar heb ik echt wel heel veel ervaringen op gedaan. En die Germaanse geneeskunde heb ik erbij gedaan omdat mij dat heel erg interesseerde. Dus dat is niet iets wat standaard erin zit. Hoewel ik wel denk dat we in een tijd leven waar er veel meer drang is naar bewustwording van hey, wat is er nu eigenlijk aan de hand? Wat gebeurt er nu eigenlijk? Of wat is er wat iemand heeft meegemaakt, zeg maar. Dus dat denk ik wel. En ja, het is zeker belangrijk om je bij te scholen. Maar ja, daar weet jij alles van. Ja, jij moet ook bijscholen. Hoe zit dat dan? Ja, goed, soms krijg je wat medicijnen toegediend. Hoe koppelt dat bij elkaar? Ik denk dat dat super goed naast elkaar kan. Ik denk dat het altijd heel belangrijk is dat als mensen bij jou komen en dat er ook het reguliere pad eerst wordt bewandeld en gezien wat is er daar te vinden. En mensen gaan toch wel zoeken, want heel vaak komen de mensen bij mij die al van alles en nog wat hebben geprobeerd en het heeft allemaal niet geholpen of niet goed genoeg geholpen. En dan komen ze bij mij. Dus ik moet zeggen, wanneer mensen bij mij de deur binnenstappen in de praktijk, dat er heel vaak wel al naar de huisarts geweest is of een keer een onderzoek gehad hebben of foto's gemaakt hebben of wat dan ook. Maar wel met hetzelfde probleem blijven zitten. Dus altijd heel belangrijk om daarop aan te dringen ook dat mensen, als er een ontsteking is, als er koorts is, ga even naar die huisarts en vraag even van hey, wil jij eens even kijken wat er aan de hand is. Daarnaast kan je heel mooi dit pad bewandelen. Kijk, bij een acute ontsteking van iets hoef je daar niet aan te zitten. Hè. Als er iets in die buik aan de hand is, blijf je daar verre van af. Maar je kunt wel gaan kijken van op het moment dat het niet meer acuut is, wat kunnen we daarna doen? Wat kunnen we doen aan de verklevingen? Wat kunnen we doen aan de doorbloeding? En daar kun je natuurlijk wel weer mee aan de slag. En dan kan je mensen weer bewust gaan maken van hey, wat is er daarvoor gebeurd? Waarom zit jij in deze situatie met deze natuurlijke oplossing van je lichaam? Heel bijzonder. Ja. Ik heb jou ook wat horen vertellen met je babytjes, met je reflux. Kan je daar iets meer over vertellen? Ja, zeker. Ja, reflux komt natuurlijk superveel voor. Reflux, even voor de kijkers, ik weet niet of iedereen dat weet, maar het is eigenlijk het teruggeven van voeding. Sommige kinderen hebben heel veel het spugen. Sommige kinderen hebben heel weinig spugen, maar komt het meer op en komt het niet uit de mond, dan spreken we over verborgen reflux. En we hebben natuurlijk als volwassenen ook vaak reflux. Maagzuur noemen we het dan. Ik heb een beetje last hier, ik heb hier wat pijn. Ik heb hier wat pijn. Of ik heb het echt dat ik het voel opkomen, want dat gebeurt natuurlijk ook. Reflux gaat altijd over het verteringssysteem, dus het endoderm eigenlijk. En het endoderm vertelt altijd iets over brokconflicten. Wat is er wat niet te verteren is? Dat is altijd de vraag die je mag stellen. En een baby kan natuurlijk niet vertellen. Daar weten we niks van. Maar van de mama weten we natuurlijk wel wat. Dus het is super belangrijk om dan eens even in te zoomen op het geboorteverhaal. Hoe is de conceptie geweest? Was dat een natuurlijke conceptie? Was dat een IVF of een ICSI-traject? Hebben de ouders heel lang moeten wachten op de zwangerschap? Hoe is de zwangerschap verlopen? Was het een hele relaxte en rustige zwangerschap? Of was er heel veel stress in de zwangerschap? En hoe is de bevalling verlopen? Want als je weet dat een kind vrij snel na de bevalling gaat teruggeven van voeding, dan is het heel belangrijk om echt naar de geboorte te kijken. Hoe was die geboorte voor die moeder? Hoe heeft zij dat ervaren? Heeft ze zich gesteund gevoeld? Was ze overrompeld door alles wat er ineens in een korte tijd gebeurde? Want we weten allemaal, een bevalling kan prachtig zijn, maar het kan ook heel intens, heftig en ook wel een beetje spannend zijn natuurlijk. Ik had laatst ook weer een mevrouw met een bloeding kort nadat de baby ter wereld kwam. Nou, je kunt je voorstellen, zo'n kind voelt die sfeer van die moeder, dat in één keer helemaal niet goed gaat. Die heeft 9 maanden in die buik gezeten. Die weet feilloos hoe die moeder zich op dat moment voelt. Dus dan ga je vragen, hoe zit dat met het geboorteverhaal? Wat is er voor jou wat niet te verteren is? Of wat je terug zou willen geven? Of kan jij je niet goed... Of kun je niet goed scheiden van jouw baby in de buik? Vond je dat proces heel mooi, dat de baby in je buik zat? Ineens is dat ook weer klaar. Dat is ook een hele aparte gewaarwording als moeder. Ik denk dat moeders dat wel begrijpen wat ik zeg. Ja. Maar we praten daar niet altijd over. Maar dit is wel wat er ook kan zijn. En sommige moeders die zullen denken, nou ik vond het wel lekker. Ik ben klaar met die met die zwangerschap. Ja. Laat de baby maar komen. Dat is een hele andere trilling. Die was eraan toe. Maar die zijn er ook, die andere. En als je daarop gaat inzoomen, dan kan je eigenlijk ondertussen ga je natuurlijk ook kijken wat is er bij de baby te zien. Ga je de baby
Ja, testen precies zoals ik een volwassene zou testen. Zachter natuurlijk en veel minder ver. En dan ga je kijken wat er daar ook te zien is. En ondertussen praat je heel veel met die moeder over dat geboorteverhaal. En mag die moeder dat geboorteverhaal dus helemaal weer echt oproepen en gaan voelen van... hé, waar ben ik aan mijn eigen behoeften voorbij gaan? Waarom heb ik mijn eigen emoties niet de tijd gegeven om te voelen? Want dat gaat niet hè, tijdens zo'n bevalling. Daar gebeurt soms zoveel. Ja. En vaak, als je ziet dat zo'n moeder eens even heel goed in dat geboorteverhaal gedoken is... dan zie je ook dat zo'n baby weer veel rustiger kan worden. En dat die voeding terug in de En ook maag komt. voornamelijk met huilbabytjes natuurlijk, hè? Zeker weten. Ja, huilbaby's gaat ook heel vaak over het huilen tijdens zo'n bevalling. Wat er allemaal niet gevoeld is, gaat zo'n baby eigenlijk laten zien aan de mama. Van hé, je bent daar misschien wel aan voorbij gaan. Voel nog eens eventjes. Hoe was dat voor jou? Dus dat is natuurlijk veel meer op een energetisch vlak. En daarnaast ga je natuurlijk altijd kijken, wat is er fysiek te vinden bij deze baby? Dus het gaat altijd hand in hand. En dat maakt het natuurlijk super mooi altijd. Ja. En het leuke is, als je het gedaan hebt, dus als iemand daar zit en die vertelt heel openhartig, dan zie je soms ook al meteen wat er bij zo'n baby aan ontspanning kan komen. Dan voel je aan dat lijfje van, hé, het is gekend, het is bewust, ik kan weer gewoon, ik hoef niks meer te laten zien. Ik hoef niks meer te spiegelen aan jou. Een spiegel, ja. Daar had ik jou ook iets over gehoord. Kan je daar nog iets aan toevoegen? Ja, ik heb bij Willemijn, waar ik de Germaanse geneeskunde heb gevolgd, die heeft ook de Present Child methode gedaan. En de Present Child methode is echt het spiegelen dus van jouw omgeving eigenlijk. Dus als je in het leven getriggerd wordt door, maakt niet uit, de buurman, je partner, je kind, je hond, het maakt niet uit, zit er altijd daarin een spiegel voor onszelf. Want wij vinden ergens van, we hebben ergens een oordeel over, want wij vinden dat die buurman een beetje vervelend deed tegen ons. Maar je kan misschien ook eens met een andere kijk de wereld in kijken. En dat heeft heel veel natuurlijk een beetje met NLP, neurolinguistisch programmeren. Dus hoe je de wereld inkijkt, heeft dat te maken. Dus dat is ook een beetje, het is niet hetzelfde. Maar ik denk dat het naast elkaar zo mooi kan lopen. En als jij weet dat iemand bijvoorbeeld heel duidelijk zijn grenzen heeft van... ik vind dat zo moet. Wat zouden we daar zelf van mogen leren? Want ik vind dat een beetje vervelend dat hij dat doet. Maar eigenlijk zou ik dat zelf veel meer mogen doen. En als je zo naar de wereld kan kijken... dan zijn het natuurlijk allemaal hele kleine cadeautjes... die jij krijgt elke dag weer. En die je open mag maken. En die jij ter harte mag nemen. En waar je zelf van kan groeien. En waar je in mindset kan groeien. En waar je... als je het doet en als je het tot je neemt, dan kan je echt een vervulder en een rijker leven leiden. Dat denk ik echt. En ik weet, ik kan het ook nog niet altijd. Ik ben ook in proces. Iedereen is in proces. Maar op het moment dat je daar bewust van bent, dat is eigenlijk de basis van alles. Het is super mooi als je dat mee kan geven. Dus ik geef dat ook altijd weer terug van maar wat jij nu ziet bij jouw kind of bij jouw partner of bij jouw baas, wat zegt dat nu eigenlijk? Waarom raakt jou dat zo? Wat zit daaronder? En als je dat onderste naar boven kan halen uit de kan, dan ben je denk ik echt alweer een hele stap vooruit. Ja, dat die inzichten, hè? Ja. Waar je inzicht krijgt, hoe sta ik in het leven en waarom? Dan denk ik dat je een heel stuk ver bent. Ja. En ook om jezelf, je lichaam te schakelen. Wat je nu eigenlijk in het kort vertelt, want wij konden uren praten. Zeker uren, weten. we komen op een tijd tekort. Absoluut. Toch? Ja, dat is wel waar. Zeker weten. Nee, het is wat jij zegt. Het valt allemaal samen. En als het allemaal samenvalt, dan kan je iets bewust maken. En als het bewust is, dan kan het helen. Ja. Kita, ik wil jou danken, zeker voor dit fascinerend gesprek. Net wat ik ook daar straks al zei, ik kan wel uren met jou aan tafel zitten. En ik hoop dat de kijkers ook van ons gesprek hebben genoten. Ja. En zeker, ik hoop nog eens een vervolg op Kita, haar gesprek. Ik dank jullie en een fijne avond. Dank je wel.